Hallo, mijn naam is Celeste Plak, speelster bij het Nederlands Dames Volleybalteam en onderdeel van Team NL. Vandaag heb ik meegenomen Edwin. Hallo. Edwin. Goeiedag. Welkom. Dankjewel. En Edwin gaat jullie haarfijn uitleggen hoe je als sportclub nieuwe leden en ambassadeurs kunt werven. Edwin. Dat klopt. Nou, hallo, mijn naam is Edwin. Ik ben marketing specialist bij Media Meren. En ik ga jullie vandaag inderdaad meenemen naar hoe je meer leden en ambassadeurs krijgt voor je sportclub. Tip 1. Word zichtbaar voor je doelgroep. Je kan natuurlijk adverteren in een krant. Je kan natuurlijk clinics aanbieden op scholen. Maar vandaag gaan we het expliciet hebben over online marketing. Je moet zorgen dat je altijd op het juiste tijdstip bij de juiste doelgroep zichtbaar bent. En dat kan je bijvoorbeeld doen door ook online te adverteren op bijvoorbeeld sociale media zoals Instagram en Facebook. En het mooie van Instagram en Facebook is dat je heel gericht kan targeten op een bepaalde doelgroep. Je kan bijvoorbeeld richten op jongeren tussen de 18 en de 25 jaar. Een doelgroep die heel lastig is om te bereiken, om naar je sportclub toe te trekken. En als je daar heel specifiek op target, dan kan je zorgen dat je die doelgroep ook daadwerkelijk gaat bereiken. Dat kan je al bijvoorbeeld voor 10 euro doen. Je bereikt er al duizenden mensen mee, afhankelijk natuurlijk van waar je woont. Maar dus voor een heel klein bedrag kan je eigenlijk al heel veel mensen kan je daarmee bereiken. En oké, dus je zegt voor 10 euro kun je al reclame maken, maar hoe lang blijft dat dan zichtbaar, die reclame, die advertentie? Ja, klopt. Ja, dat is afhankelijk van wat je instelt. Je kan bijvoorbeeld een bepaalde advertentielooptijd kan je instellen. Dus je kan bijvoorbeeld zeggen ik wil dat die 2 dagen online staat, maar je kan ook bijvoorbeeld zeggen ik wil dat uitspreiden over een hele maand. Dus dat is net afhankelijk welk budget je ook hebt en hoe lang je het wil laten lopen. En het handige van Facebook is eigenlijk ook dat hij dus aangeeft hoe specifiek je doelgroep is en of het advertentiebudget goed is met de doelgroep die je wil bereiken. Het kan bijvoorbeeld zijn dat je in Amsterdam misschien wat meer budget moet inzetten, omdat het een hele grote plek is. Terwijl dat je misschien in, volgens mij kom je uit Tuitje Horen. Ja, Tuitje, goed ingelezen. Ja, is de die. Ja, daar wonen wat minder mensen en dan kan je dus met een kleiner budget, kan je dus ja, of tenminste, dan ben je minder budget, zeg maar, kwijt. Maar ik hoorde je ook praten over welk moment, qua tijdstip, hoe is dat te zien? Is dat ook bijvoorbeeld anders in een dorp dan in een stad? Ja, ik denk dat daar wel een verschil in zit. Maar bijvoorbeeld waar een sportclub zich in de breedte op kan richten, is natuurlijk op welk moment gaan mensen zich inschrijven. Het kan bijvoorbeeld zijn dat voor schaatsen, dat je daar misschien in oktober gaat inschrijven, als de wintermaanden eraan komen. En op dat moment wil je eigenlijk aanwezig zijn om ervoor te zorgen dat mensen overgaan tot een member van de club. Oké. Goede tip. Ja, dan gaan we naar tip nummer 2. Zorg voor een kennismaking. Het is natuurlijk heel erg fijn als, als de potentieel nieuwe lid kennis kan maken met de sportclub. Dit kan natuurlijk gedaan worden door een online training aan te bieden. Dus je kan bijvoorbeeld vragen aan de ambassadeur van de sport, dus die eigenlijk al lid is van de sportvereniging, om bijvoorbeeld hun vrienden, familie, kennissen, klasgenoten uit te nodigen voor een online training. En op die manier kunnen ze eigenlijk al een beetje teasen, dus al een beetje proeven aan de sport die ze mogelijk gaan doen. En op die manier hebben ze een hele leuke kennismaking. Ik weet niet hoe dat bij jou was de eerste keer toen jij een kennismaking had. Mijn eerste keer? Nou, dat was eigenlijk heel simpel. En via mijn moeder. Mm-hmm. En eigenlijk ook heel logisch, want in Tuitje Horen, er was een volleybalclub, handbalclub en een voetbalclub. En ik ben dan op volleybal gegaan, maar dat is meer mond op mond gegaan. Mijn vriendjes, mijn vriendinnetjes, die speelden daar. En in die tijd ging dat toen ook wel hoor. Nu met social media en internet, zoveel online wat bezig is, maar dat was toen nog niet. Ja, ik voel me heel oud nu ik dat zeg, was toen nog niet. Maar dat is, nee, maar dat is gewoon, toen was dat niet. Dat ging allemaal mond op mond. Ja, precies. Of via het weekblaadje of het plaatselijke krantje of zo. Ja, precies. Sociale media was toen nog niet zo groot als wat het nu is. Nee, absoluut niet. Precies. En dat biedt wel weer heel veel mooie mogelijkheden. Klopt, zeker. Ja, precies. Want wat eigenlijk ook heel erg belangrijk is, als mensen gevonden worden of die kennismaking hebben gedaan met sport, is het ook belangrijk dat ze zich daadwerkelijk gaan inschrijven. Want het is leuk natuurlijk als ze een keer een gratis training hebben bijgewoond. Maar het belangrijke is natuurlijk dat ze ook vervolgens lid gaan worden. Dus wat dan heel erg belangrijk is, is dat ze direct dat het inschrijfformulier, dat het direct goed zichtbaar is en dat het heel erg makkelijk te vinden is. Maar dat het is ook heel erg belangrijk dat je heel snel dat inschrijfformulier kan invullen. Dus voeg daar geen onnodige velden aan toe, maar probeer dat zo compact mogelijk te houden. Zodat mensen zich daadwerkelijk gaan inschrijven voor de club. En desnoods kun je altijd nog later een uitgebreide intekenlijst doorsturen. Maar het moment dat ze aankopen is eigenlijk heel erg belangrijk om dat zo kort en zo snel mogelijk te doen. Zodat je geen potentiële leden mist voor de sportclub.
Dat zou zonde zijn. Dat zou zeker zonde zijn, inderdaad. Ja. Wat eigenlijk heel erg handig is, is dat je bijvoorbeeld Google Formulieren kan gebruiken. Dat is een gratis online tool. Waar je heel eenvoudig formulieren dus kan bouwen voor op je website. En je kan ook nog eens die data heel makkelijk analyseren. Dan gaan we nu over naar tip 4. Je wil natuurlijk als mensen zich daadwerkelijk inschrijven voor de sportvereniging, wil je ze natuurlijk ook een warm welkom heten. Nou, dat kan je natuurlijk doen door geautomatiseerde e-mails. En dat kan je bijvoorbeeld doen door een programma zoals Mailchimp. Mailchimp die zorgt er dan voor dat zodra iemand zich inschrijft via Google Formulieren, dat er automatisch een e-mail wordt verstuurd met hartelijk welkom bij deze sportclub. Leuk dat je hebt aangemeld. Daarin kan je bijvoorbeeld je trainingstijden kan je daar tonen. Je kan daar bijvoorbeeld laten zien foto's van de club, hoe het eruit ziet. Maar je kan ook bijvoorbeeld de sportevenementen die plaats gaan vinden binnenkort, kan je bijvoorbeeld ook al direct delen. En dat kan je volledig geautomatiseerd doen. Met Mailchimp, dat is ook een gratis tool, dus is ook volledig gratis. En je kan daar dan één maillijst voor aanmaken, dus voor alle nieuwe leden zou je dan bijvoorbeeld een lijst kunnen aanmaken. Zou je meer lijsten willen aanmaken, dus ook bijvoorbeeld voor je bestaande leden. En je wilt dat gescheiden met elkaar houden en je wilt gebruik maken van mooie templates, zodat er ook een heel mooi vormgegeven uitziet. Dan kan het al vanaf 8 euro. En voor 13 euro dan heb je eigenlijk wel echt een aardig compleet pakket. En dat betaal je dus per maand. Dus 8 euro of 13 euro per maand. 8 of 13. Dus gratis 8 of 13. Ja, maar... dan ben je als sportclub zijn, dan kan je heel goed uitvoeren. Oké, okay. Ja. Maar wat is dan precies het verschil dan tussen die 8 en die 13 dan? Wat maakt net die upgrade? Waarom zou je voor 13 gaan? Ja, dat is inderdaad, je kan meer mails versturen. Je kan meer maillijsten aanmaken. Bij 8 euro kan je bijvoorbeeld 3 maillijsten aanmaken. En bij 13 euro gaat het om 5 maillijsten. Dus je kan dan net... even iets meer. Dus dat is heel erg afhankelijk van hoe groot is je sportclub, hoe gesegmenteerd. Dus hoeveel verschillende doelgroepen heb jij in jouw maillijst? Hoe gespecificeerd wil je dat gaan doen? Dus dat is heel erg afhankelijk daarvan. Maar je kan ook met een gratis Mailchimp account kun je eigenlijk ook wel heel erg uit de voeten. Dus als je denkt van ik wil het eerst eens gaan proberen, dan biedt dat ook heel veel mogelijkheden. En je kan dan tot 2000 subscribers, dus mensen die zich inschrijven via jouw formulier, dat zijn er heel veel, kan je met een gratis account door. Okay. Dan gaan we over naar tip nummer 5. Zodra mensen lid zijn bij de sportvereniging, dan is het natuurlijk ook heel erg belangrijk dat ze ambassadeur worden van jouw sportclub. Waarschijnlijk heb jij op jouw Instagram-account en op jouw Facebook-account aardig wat volleybalfoto's staan. Ja, dat is inderdaad vooral veel volleybal, ja. De laatste tijd ook iets meer privé, daar was ik eerder wat voorzichtiger mee, maar... ik begin nu los te komen. Precies, dat dacht ik al. Ja, ja. En wat je dus kan doen is bijvoorbeeld de huisfotograaf, de sportclubfotograaf, zou je kunnen vragen om bij een evenement, bij een lokaal evenement wat plaatsvindt, om daar wat foto's te schieten. En dat je die gratis beschikbaar stelt voor de clubleden. En die kunnen die dan delen op hun sociale media kanalen. En je zou dan kunnen vragen of ze de sportclub of sportvereniging willen taggen in het bericht. Waardoor je dus meer zichtbaarheid krijgt in de omgeving vaak, want die komen natuurlijk uit de buurt. Komen die zeg maar vandaan, kan je eigenlijk zorgen dat je daar goed zichtbaar bent als sportclub zijnde door middel van andere mensen. En die hebben natuurlijk allemaal een klein netwerkje, een aantal mensen volgen natuurlijk die mensen en dan heb je een soort van spinnenweb aan mensen die je bereikt. Dus dan heb je een heel groot bereik doordat ze allemaal die losse foto's plaatsen. Dat is natuurlijk vaak wel zo'n sportclubfotograaf dat het vrijblijvend doen. En dat zorgt dus voor heel veel gratis bereik. Een olievlek eigenlijk. Exact. Ik herken wel wat je zegt, want ik merk dat zelf ook. Hoe mensen visueel ingesteld zijn. Dus als mensen een leuk plaatje zien of de energie spatten vanaf de emotie. En daar gaan mensen op af, dat vinden ze leuk. Dus ik denk inderdaad wat jij zegt, als je als sportclub kan laten zien van jongens, hier is het leuk. Hier is where the magic happens, zeg maar. Precies. Mensen gaan erop af. Exact. Dus het is echt wel de moeite waard, denk ik, om zo'n huisfotograaf in de arm te nemen. Ja, klopt. En het is ook nog heel erg leuk voor de leden, want die hebben natuurlijk super toffe foto's gewoon voor hunzelf. Wat ze ook vaak heel erg kunnen waarderen. Win-win situatie. Plus, dan heeft de huisfotograaf er waarschijnlijk ook weer wat aan. Zit er een watermerkje in of zo? En dan, exact. En dan heeft hij ook weer een stukje promotie voor zichzelf. Ja, exact. Exact. Nou, top. Dit waren mijn 5 tips. Edwin, super bedankt voor je komst. Ik heb er wat van opgestoken, ik hoop jullie ook. En wil je nou meer weten over hoe je jouw sportclub kunt promoten? Neem dan snel een kijkje bij de andere video's. Of ga naar www.nocnsf.nl/rabo-clubsupport. Doei doei, tot ziens. Hoi hoi.